Welkom, kom binnen. Visit Zuid-Limburg heeft een experience locatie geopend in Heerlen. Toeristen kunnen hier op een speciale manier informatie winnen over het gebied. Dit is een VVV met tevens een attractiepunt. We hebben allerlei interactieve attracties gebouwd die de beleving van het gebied versterken. Dit is concept 3.0, dus het is de tijd om gasten op een andere manier via storytelling onder andere de informatie te geven van het gebied. Zo zijn er onder meer met lokale personen video's opgenomen die het een en ander over hun trots willen delen. De echte verhalen, de authentieke verhalen, die zijn vaak niet op internet makkelijk te vinden. En daarvoor komen toch, en we zien dat steeds vaker, dat mensen toch weer hun weg vinden naar een informatiepunt. We hebben tijdlijnmeubels met podcasts die je hier kunt beluisteren aan de hand van een oorschelp. En nog iets heel speciaals is onze graffiti wall. Ik zal jullie dat laten zien. En hier kun je dus een eigen achtergrond kiezen. Je ziet hier de verschillende muurschilderingen van de stad. Ik pak deze bijvoorbeeld. En dan kan ik dus een kleur kiezen en ik kan mijn eigen graffiti gaan spuiten. En hoor je? Je hoort ook echt het spuiten van de digitale spuitbus. De 5 tijdlijnen over de Romeinen, ridders en rovers, de mijntijd, transitie en het nieuwe elan lopen als een rode draad door de experience locatie. Als we hier kijken, dan kun je ook weer met de verschillende tijdlijnen, de hoofdiconen en de kleuren, kunnen mensen dus zelf een eigen tijdreis maken. Kijk, en hier kun je dus draaien. Hier zie je de iconische plekken die ook op die ledwand te zien waren. En hier kun je door het draaien van de ronde schijf, kun je dus eigenlijk alle informatie krijgen over die specifieke plek. En dan niet het Wikipedia-verhaal, dat is natuurlijk super belangrijk, maar we willen net even wat dieper in dat verhaal duiken. En dat is ook waarom mensen juist toch een VVV moeten bezoeken.